Televidente, nós está back aqui de Mauro, bom dia. Então, atenção, agora se você não está mirando nós, está momento para você não somente escuta Mauro, bom dia, pero ook Mauro, bom dia, para nós tem hoog bezoek aan die de nós estreia na kuta de nós está kuta shine aí de exterior, especificamente na América, especificamente na New York, pero junto com algum outra pessoa mais que também está exercer a nobre profissão aqui de beisebol, não está formando parte de Curaçao Baseball Week, junto com, entre outros, nosso gran pelotero afiado como coach Hensley Bamba Meulens e também em cooperação com Blue Bay. E nós temos de parte Blue Bay, me tenho que speak, porque tem nome bonito, pero complicado, Vincent Zroer. Então, é pessoa que dá uma introdução assim na largo de da Didi Gregorius. Welcome junto com nós aqui de Mauro, bom dia, para contar-nos de Curaçao Baseball Week, conta bem até agora aqui, nos talento nan chiquito, como está baseball e também com o povo de Curaçao por forma parte ainda de toda a atividade que tem o fim de semana aqui para deleitar tour. Laga nós começar com Didi. Welcome para minha viagem conosco aqui dentro do estúdio, Nandi Mauro, bom dia. Conta. Bom, zeker. Nós está druk bezig com o baseball week. Então, me tem a coisa bem nova, bom que muito na hope não tem paciência, ou como mandei na escuta também. Na idade hope young, dus não quer bailar, não quer disciplina que tu recebes, dus nos explica quando vai ir bom caminho. Yes, então agora seguro porque tu tem spotlight internacional com Major League Baseball, com nanga reação na hora com o pelotero nan chiquito aqui de nós geração nova contra Cuba va promedia. No, mas nem nós chega na Coribini, se que nós estamos para o grupo para stretch que se dus na Coribini que nós para rato, o largo são salto de lá também depois. Pero no, me tem top grade se com nanta Coribini se que nós para com nós rato, as pergunta que tu recebe também na que sim, dus onde bisa nang anta baseball so de coisa, cara com escola também, pues hoping nang tawag, no, baseball me pero hoping na lubi dari escola, então escola tá mais importante. Hobby bom, que na parte de GC técnica de baseball que você tour como pelotero tá treze panang, e você tem mensagem nanda dirigir para não olvidar que tá o veld de baseball so de coisa. Ja. Eu de Vincent van Blue Bay, organisador principal junto com Hensley Meulens. Deze is de hoeveelste editie van Curaçao Baseball Week? Derde editie. Tot nu toe? Een succes? Zeker een succes, ja. We zijn een stukje beter geworden, een stukje groter geworden. Het gaat hartstikke goed. We zijn afgelopen week al eigenlijk begonnen. Dus de hele week is alweer bijna voorbij. We hebben charity dinner gehad, was heel succesvol. Geld opgehaald voor het goede doel, de lokale baseball community. Coach seminars hebben we gehad. Lokale coaches konden daaraan meedoen. En uiteindelijk kids clinics. We zijn maandag gestart, eerste groep kids clinics. Die foto's die komen nu ook voorbij, zie ik. Ja. Gisteren hebben we tweede clinic gehad op het veld. Was ook weer erg druk bezocht. Dus die jongens, spelers hebben een great job gedaan. Het was natuurlijk enorm zwaar, zeg maar. Al 300 kinderen in totaal ongeveer de hele dag vermaken. Dus ja, dat is nogal wat. En morgen hebben we de finale avond. Morgen vrijdag 4 december. Ja, morgen is het al vrijdag. En even naar het begin van Curaçao Baseball Week. Wat was altijd het doel van deze week? Ja, dat is inderdaad goed om even te vertellen. Namens Blue Bay Resort, zeg maar. Dat is natuurlijk een beetje verwarrend voor sommige mensen. Want ja, wij zijn natuurlijk geen baseballorganisatie eigenlijk. Maar jullie zijn wel altijd druk bezig met sport, hè? Bijvoorbeeld ook golf. Ja, sport is wel onze main activity, zeker. Wij zijn heel erg sport-minded ook. Dus ja, dat is wel een van de grootste redenen geweest om ook iets met baseball te doen. Want ja, dat is nog steeds sport nummer 1 hier op het eiland. En natuurlijk, alle grote jongens komen natuurlijk hier vandaan. Dat is natuurlijk enorm knap. Dus ja, namens Blue Bay hebben wij contact opgenomen destijds met de KNBSB, met Robert Eenhoorn. Het was destijds de directeur van de KNBSB, samen met Hensley Meulens eigenlijk. En met z'n drieën hebben we dat event bedacht en in 2013 uitgevoerd. Ja, met het doel om? Nou ja, 2013 was echt het eerste jaar. Didi was er zelfs ook bij, dus Didi is er eigenlijk vanaf het begin al bij. Great, En vorig jaar, 2014, hebben we een 3-jarig plan gepresenteerd. Dat is dit het tweede jaar daarvan. En volgend jaar zal het 3e jaar zijn.
De intentie is wel om het natuurlijk voor te zetten, want je ziet dat het gewoon heel populair. populairder wordt ook, dus absoluut. Ja, prima. En te eri Didi, ta manera Vincent a mencionar, kubo ta te foi principio, como mesta mira simanga assim aqui com enfoque riba baseball, para recaudar fondo para baseball local, como mesta mira gente e organização de algo assim aqui. Bom, me tem upgrade, pessoal. Temos que ornos bij voor bonga bala. Nós estamos no season largo, pero nós estamos back para doen back no pueblo. Dus nós assim muito na ficha aqui tu. Costango nós não há ideia que nós está chiquito na idade. Dus para nós avançar, é muito não para estar com nós uma bala fora. Já estamos na começar bem bem com é decidido uma bala, roupa disciplina, tá on time, tudo isso aí não. E procedura não sim, tudo isso aí bem cerca. So, roupa ainda bisa na bolsa nem dushi bida fora. Não. Pero na nossa Kiko não se passa de. De pressão também, que botinho presta, dus botinho presta todo dia. Sim. Botinho bem ver maneira sprint training, nós começar 6 horas meia de manhã nós ver acaba. Então o pede nós nós não bisa dushi bida, pero nós já parte aí. Então é parte de o que é da honor, portar metade não sei o velho, pero nós agora tu fez 6 horas, não sei o velho. Para tu training, dus é disciplina que tu recebe, não me conta. É outro tipo de training na weight room, que tu recebe, ja. Pero é como nós assim de baseball week, a meta é hopi great, pessoal. Tu rende aí, para explicar, para ajudar, para dar numa na pueblo, dus. Foi 2016 mesmo que nós começar, tu rende bem, tu rende bem com smaak, mas estando muito menos tá, ja. Outro chega muito na tour, dus. Tá hopi. Tá hopi, que men tu não é candidato a best stupid, dus tu hopi great. Agora nós temos, Vincent, we hebben hier een shirt met je achternaam. Maar, moeten zeggen hoor. Oh, sorry. Nee, ik vond het gewoon zo leuk. Nós temos aqui van die Vincent, Zroer. Então, cultura firma nang die varios die pelotero nang. Behalve die hebben we ook Andrelton Simmons. Wie nog meer? Dit jaar bedoel je? Ja, dit jaar. We hebben Coco, Valentin, Sharon Martens is even kijken. Kaelian Sams uit Nederland is overgekomen. Gisteren is aangekomen Chris Archer, Amerikaans speler. We hebben er heel veel. Hailey Stasia. Ja, precies. We hebben Diego Marmarkwell, Dashenko Ricardo. En ze zijn altijd meteen bereid om mee te doen? Eigenlijk de groep die er nu is er wel vanaf het begin al geweest ook, ja. Dus de groep is redelijk steady en hecht. Dus dat is ontzettend leuk ook. Ja, dat is mooi, hè? Ja, dan zie je ook dat daar... De commitment. Ja, absoluut. Dat we willen er zijn. Oké, even naar de activiteit van morgen. Vooral voor het publiek, entertainment, heel cool om te zien. Home Run Derby, wat kan je ons hierover vertellen? We hebben dit jaar een ballpark night eigenlijk georganiseerd op de finale avond. Zo noemen we dat dan, want ja, daar komt natuurlijk heel veel baseball in de avond voor. Dus we hebben een RBI All-Star game, een Senior League wedstrijd. Vervolgens is er een softball game tussen het Curaçao Baseball Week team tegen het Curaçao team. Dan hebben we een meet and greet voor de VIP's. Dus die kunnen even kort het veld op, een handtekening, een foto krijgen van de spelers en vervolgens weer het veld af. Dan begint inderdaad de Home Run Derby, dat wordt natuurlijk een groot spektakel. Daartussendoor heel veel entertainment, echt een beetje zoals het in Amerika er ook aan toe gaat, om op die manier gewoon een groot feest neer te zetten. Echt een hype. Ja, dus daar doen we heel erg ons best voor. Dus ja, dat is enorm veel organisatie. We zijn bijna helemaal rond, dus dat is hartstikke leuk. Dat wordt gewoon een mooi feest. En we sluiten af met vuurwerk en nog zelfs een concert van ERA. Wauw, dus echt een happening. Een happening, zeg. Ja. En Terry, hoe laat begint alles bij Theodore, toch? Ja, het is Theodore Ballpark, Santa Rosa. De deuren gaan al vanaf 4 uur open, dat is redelijk vroeg. Want om 5 uur begint de All-Star Game. Dus ja, vanaf 5 uur zullen de eerste mensen komen kijken. En dat gaat door tot middernacht. Dus dat wordt een hele avond baseball. Hele avond baseball met muziek. Echt iets di Curaçao. Ja, absoluut, absoluut. Nos gusta un ambiente. Vincent, danke e Didi, tremendo temporada tras di lomba. Kiko nos prospera di shortstop di Yankees proximamente. Como tabay back mentalmente com preparação? Bom, ja, we hebben de off-season, dus we zijn bezig met trainen. Kijk, we mensen in shape patroon, komen ze baten, veel que zijn, dus we gaan zo wat con o trainen de bieren.
Yes, es pendiente para aquí con nosotros, pero no pressure. Didi, danke por estar junto con nosotros. Sigue que buen trabajo que está haciendo con nuestra juventud. Seguro bastante role models que mucha gente admira. Pero trove Didi explica que el mensaje también tiene que llegar a la escuela está importante, la educación está importante, no obstante, la meta la sueño la escuela siempre está algo que no es un poquito frío. Entonces, para que de arriba es punto. Éxito con el Baseball Week y también lo que te sigue después. Graag voor het junto con ons. Dank u. Y Vincent también, dankjewel. En succes met vandaag en ook morgen. Dank u. Ja. Nuestra conversación con Didi Gregorius, di nos está di Show, prestando cine tremendo allá arriba a nivel internacional, Major League Baseball, y también Vincent, di resort, Blue Bay Resort, que está donde organizador principal, junto con Hensley Bamba Mullens, die popularísimo Curaçao Baseball Week, que acaba de su 3 edición, que aproba de un evento que Mr. que da repetir por allá. Nós estamos com disco Hope, mas algo de música também. Dice que aqui tem Maru, bom dia.